Er zit deze week aardig wat spanning op de spielersgroep. Heerenveen moet winnen van Excelsior om een plak bij de bovenste 5 definitief veilig te stellen. En de wichtigste concurrent van Heerenveen, dat is Feyenoord. En dat is nou correct de toekomstig werkjouwer van trainer Gert-Jan Verbeek. En dus zit Verbeek in een spagaat. Ik kan het eigenlijk nooit goed waan. En als wij winnen en we sluiten Feyenoord buiten, dan hebben ze het met daar qua halk of in ieder geval, dan zei ze ik van ja, hè. En hier als we verliezen, zeggen ze ja, hij won het oors. En dus leidt Gert-Jan Verbeek de verantwoordelijke deel bij zijn spelers. Zij mooie in Excelsior de tactiek bepalen. Vanaf het begin van de rem erop of vanaf het begin aan vol gas. Het is maar. Daar heb ze 2 dagen over na te laten. En dat hebben ze dien. En, nou ja, en die gedachten, en dat heb ik wel toch, want hij is hier met de jongens werken. En ze ook zijn van, nee trainer, we willen het zoals we normaal ook doen. Gewoon vrij uit voetballen, op een aanval. Doe met een maandje, maar daar ben we het best in. En die tactiek pakt goed uit. Heerenveen had een prima start en al na 8 minuten breekt Gerald Sibon de bon. De vastzet van Zuiverloon is op maat en Sibon kopt de 1-0 achter Graafland. En Heerenveen doet eens wat er van haar verwachten wordt zonder daar echt sprankelend voetbal te komen. De Rotterdammers vochtje voor haar laatste kans, maar de ploeg had gewoon weer te min kwaliteit. En als Soleimani krijgt voor het skoft de 2-0 op het scorebord zet, dan is de wedstrijd beslist. Heerenveen bouwt in de tweede helft nog wat onder doelsaldo. En daarmee krijgt het de help van Excelsior-verdediger Bandjar. Bandjar kopt de vastzet van Pranjic prachtig achter zijn eigen doelman. En in de 70ste minuut scoort uitblinker Gerald Sibon zijn tweede en Heerenveens 4e doelpunt van de midje. Ja, je moet op een goede plek staan. Ja, je moet de goede ballen krijgen. En, ik zeg niet dat het de andere keer dat ik geen goede bal heb gehad hoor. Dat ligt ook wel eens aan mij. Maar vandaag staat even mee. En, dus ja, het is wel lekker. Het slotakkoord van de wedstrijd komt uiteindelijk van de voet van Geert Arend Roda. De assist is van Sibon en dan wat Burgemer bepaalt de eindstand op 4-0. En de opluchting naar Aurin, die is groot. You have to win against Excelsior and football is strange. Sometimes you can have a difficult day and you can lose from a team like Excelsior and Willem II. We do that before against Willem II and Sparta at home and if we lose, because everyone from us expect that we win this game and that's why it was difficult, but we showed to everyone on the field that we are a better team and that we deserve to be in the first 5. Gert-Jan Verbeek is tevreden met de uitslag, zoals hij Savisa tevreden veromsjocht op het oude seizoen. 88 doelpunten en 60 punten, dus dat is gewoon hartstikke knap. En met name met de wijze waarop we dienen, dus de manier waarop we voetballen hebben, dat heel erg aansproken. Heel Nederland heeft ervan genieten. Heerenveen eindigt als 5e en daarmee is de doelstelling helle. Maar het is nog net genoeg voor Europees voetbal. In de play-offs maakt Heerenveen nou eerst aanrekening met Ajax voor een plek in de voorronde om de Champions League. Als we een beetje refereren aan de laatste wedstrijd, dan kunnen we daar wel genoeg vertrouwen uit halen. Want ik geloof dat we toen 8 keer alleen voor Stekelenburg hebben gestaan. Dus als je er dan 4 of 5 inschiet, dan kunnen we met de tweede helft naar Amsterdam. Dit seizoen trek ik van Ajax, geloof ik. En dat maakt door. Hoe? Ja, we moeten gewoon ons eigen spel spelen en ons eigen niveau halen en dan kan ik Ajax verslaan. Ja, want op basis van de laatste wedstrijd, hier in het eigen Abelense stadion, die verleer je hem dan wel. Maar dat is hier de beste wedstrijd in de Amsterdammers. Ja, dat lijkt me. Ik probeer ook maar die inzet. Plus, als we dat niveau hebben, wordt het PSV halen en dan winnen we van Ajax. De statistieken binden dus in het vaardiel van de Amsterdammers. Maar Gert-Jan Verbeek had ook wel wat statistieken die het in het vaardiel binnen van Heerenveen. Ik heb nog nooit meegemaakt dat ik in een seizoen niet 1 keer de punten afgesnoept heb van Ajax. Dus dat is dit seizoen nog net gebeurd. Dus het komt goed uit dat we nou in de play-offs nog een keer tegen ze spelen. Krijgen we een herkansing om dat ongedaan te maken. Ik al met Heerenveen in de play-offs nog vol onder bak. Na ouderin van de wedstrijd in Excelsior werd er alvast oorskinomen van trainer Gert-Jan Verbeek. Gert-Jan, wij willen jou heel hartelijk bedanken voor alles wat jij voor ons hebt gedaan. Voor hoe jij je hebt ingespannen voor onze club. En ook met name voor de momenten nadat het afscheid bekend is gemaakt. De maanden daarna, wij hebben er niks van gemerkt. Bij jou geen verandering aangetroffen in je manier van werken, je manier van omgaan met ons allemaal. En dat vinden wij echt topklasse. Ja, op de allereerste plaats wil ik mijn team bedanken voor dit mooie seizoen. Er is
is grote bereidheid om de top 3 aan te gaan vallen. Ik wens Heerenveen daar heel veel succes mee. En met zo'n fantastisch publiek moet dat lukken. Tierendank! Tierendank! Dank u wel! Ja, dat doet wel wat met die. Want ik ben je als speler heb ik uitgenomen. Ik heb als assistent trainer uitgenomen. En dan heb ik uitgenomen als headtrainer. En alle keren is dat met luid applaus. Nou, dat is beter als met witte zakdoekjes. Alsjeblieft. Dat dacht ik.